Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. APFO-voorzitter Adrie Williams is teleurgesteld in minister Conquet. Zoals bekend is er al lange tijd gesproken over de betaling van onder meer de loonindexering, de loontrede en 3% lump sum aan de ambtenaren. Eind vorige maand werd er zelfs over gestaakt. En de rechter heeft toen in een kort geding uitgesproken dat de ambtenaren recht hebben om te weten of en wanneer er betaald gaat worden. Maar de vergadering gisteren met minister Conquet was volgens Williams teleurstellend. Hij heeft niet de indruk dat de minister respect heeft voor de vakbonden en houdt zich volgens hem ook niet aan de afspraken. De Curaçaose regering heeft tot 13 maanden gekregen om het college Financieel Toezicht een antwoord te sturen op een eis om 127 miljoen gulden van de begroting van 2019 af te halen. Volgens minister Kennis Gijsberta van Financiën wordt dat heel moeilijk. Hij gaf aan de komende dagen steun te gaan zoeken voor een aantal maatregelen die de regering wil nemen. Daarbij gaat het onder meer om het verhogen van indirecte belastingen. Maar mensen met een kleine beurs zullen worden ontzien, aldus de minister, net zoals ondernemers. Het is volgens hem niet de bedoeling dat mensen die al moeilijk hebben het nog moeilijker gaan krijgen. Maar hij wil op een eerlijke manier dat er toch meer inkomsten binnenkomen voor de overheid. Plaza Biel is opnieuw geopend. Na bijna een jaar in verbouwing te zijn geweest, is het pand opnieuw mooi opgeleverd, schoon, hygiënisch en duurzaam, zo zegt de regering. Plaza Biel is zoals bekend een bekende en historische plek in de binnenstad. Volgens minister Gijsberta van Financiën is het dé plek voor Curaçaoënaars en toeristen om te genieten van al het goeds dat de Curaçaose keuken biedt. Gisteren vond de regiezitting plaats in een ondernemingszaak tegen Gerrit Schotten. De leider van de MFK is eind vorig jaar veroordeeld tot 3 jaar gevangenisstraf, maar hij moet ook bijna 2 miljoen terugbetalen. Het Openbaar Ministerie wil in eerste instantie $800.000 van hem krijgen en voor deze zaak was er gisteren een regiezitting. Volgens Schotten en zijn advocaat Marije Vaders is zijn zaak inmiddels aanhangig gemaakt bij het Europees Hof van de Rechten van de Mens. Vaders vroeg eerst uitspraak daarin af te wachten voordat er verder wordt gegaan met de ondernemingszaak. Het is vandaag Internationale Vrouwendag. Op Curaçao wordt aandacht besteed aan de eerste vrouwelijke volksvertegenwoordiger. Angela Altagracia Tata de la Noy Willems kwam in 1949 als eerste vrouw in de volksvertegenwoordiging. Er werd vanochtend een portret van haar onthuld in de galerij van het parlement. En Jan Henriques van Alianza, de vereniging die opkomt voor de rechten van vrouwen en kinderen in de samenleving, wil dat er meer aandacht wordt besteed aan balans in de samenleving. Dat betekent dat iedereen gelijke kansen moet krijgen om zich te ontwikkelen en dat er ook bescherming is voor iedereen in de samenleving. Venezuela is getroffen door een grote stroomstoring. Naar verluidt hebben bijna alle staten in het land er last van gehad. Het duurde ook veel langer dan gebruikelijk en het begon tijdens de avondspits. Heel veel mensen hadden er last van omdat de metro onder meer was uitgevallen, maar bijvoorbeeld ook de verkeerslichten werkten niet meer. Volgens de minister van Communicatie Rodriguez is de elektriciteitsvoorziening gesaboteerd. Het staatselektriciteitsbedrijf meldde een hek bij de waterkrachtcentrale van Guri, een van de grootste ter wereld. Volgens de minister van Communicatie is de aanval bedoeld om het hele elektriciteitssysteem te ontregelen en is het georchestreerd door de Verenigde Staten die daarmee chaos in Venezuela wilden veroorzaken. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.